Ik was op internet aan het surfen en ik zag daar iemand die binnen een uurtje een gans liedje maakte. Ja, echt respect voor. Gaan we vandaag ook proberen. Zal me vast niet lukken, maar ik ga wel de uitdaging aan. Ik heb al gat gevonden hoe we kunnen beginnen. Dus een synth noemen ze dan. Synthesizer op zijn streeks. Dit is de melodie hoe ik wel bij jou gaan. Dat is hem, dus vanaf daar ga ik dus luikjes opbouwen. Hij moet duidelijk nog wat bij, ja. Een kick en een snare, nog van alles erbovenop. Is het misschien wel leuk met een soort klap, met een klap te beginnen of zo? Of dit, is misschien ook wel leuk. Ik vind het fantastisch. Het leven hoeft niet zo lastig te zijn, soms moet je gewoon meteen keuzes maken. En dan valt het allemaal wel met u, het leven. Een lekkere kick eronder. Ja, het heeft wel gehad, maar het komt niet helemaal in de buurt van wat ik in gedachten had. Ja, je zit altijd de meeste tijd in om juist dat geluidje te vinden wat ze eigenlijk wel eens gewoon gebruiken. Ik zeg het alsof ik nu heel veel liedjes zelf gemaakt heb, maar dat valt eigenlijk best wel met. Ik heb een gevonden en die ga ik gebruiken. Ik weet niet of het voor altijd is, maar ik moet even gaan hebben om weg te komen. Ik heb het idee dat het niet helemaal synchroon loopt, maar ja, zo is het leven, weet ze. En dan ben ik eigenlijk op zoek om nog een luisje er bovenop te leggen, weet ze. Als je wie, de kind wel alleen kies op de boterham leggen, maar als ze schenk erop leggen, is het nog lekkerder, hè. Ik weet het toch niet, ik zeg maar het. Dus misschien even een piano of zo, dat voel ik wel. En een piano, oké. Want met dit programma hoeft je helemaal geen piano te kunnen spelen. Dat wordt gewoon voor die gemaakt. Fantastisch. Nou, gaan we eens even kijken wat er gemaakt heet. Even wachten. Dan kun je dadelijk gelijk met de kick. Ja, dat is dus super lelijk. Ja, misschien moeten we gewoon iets anders pakken als een piano. We kunnen natuurlijk alle kanten op. Misschien een gitaartje erbij. Gitaartje, jazeker. Oh, dat is het ook niet helemaal. En zo gaat dat dus. Hè. Er gaat zoeken naar geluidjes. Er gaan steeds zoeken. Zoals we in het echte leven naar de perfecte vrouw of man, weet ze. En uiteindelijk vindt ze degene helemaal niet. En sommigen wel. Toch wel. Jawel, het is mogelijk allemaal. Nou, ik vind het niet verkeerd. Wel een beetje op de achtergrond en niet alles hoeft op de voorgrond. Nou, dat is een goede basis om mee te beginnen, denk ik. Zou het me geluk gedaan om binnen een uurtje een liedje te maken? Nou, ik denk het wel, wat betreft het uitzoeken van de samples en het vinden en het plakken ervan, dat lukt wel allemaal. Maar dan ook nog eens de tekst schrijven in dat uurtje. Ja, ik vind dat toch wel best wel pittig, ja. Tegelijkertijd wil ik weten van die, moet jij met wij gewoon en moet je het uitbrengen? En boeüver zou het moeten gaan dan, dit liedje. En laat ook even een like achter als je dit soort filmpjes leuk vindt. Allee, tot de volgende.